In dit deel gaan we op zoek naar het bewijs wat Sokrates kan helpen in zijn trial. Er zijn blijkbaar priesters die op jacht zijn naar Sokrates. Hij heeft iets gezegd of gedaan waardoor hij in gevaar is. En het is aan ons om hem te helpen. Conquest battle available. Nou, dat ben ik nu niet voornemens. Dat ben ik nu niet voornemens. Eerst de sidequest. Als je het aan de andere kant bekijkt, het killen van priesters zal toch minder ingewikkeld zijn dan het killen van soldaten. Maar goed, je weet het nooit. Het paard kan weer niet langs een boom oplopen. Sanctuary of Athena Pronaia. Maar er zijn ook soldaten hier. Oké, er zijn ook soldaten. Die priesters zijn degene die we moeten killen. En er zijn dus ook soldaten. En honden. En die honden die lopen toch mee met de normale mensen, zie ik, niet met de soldaten. Die soldaten hoef ik ook niet te killen. Find evidence. Fake evidence praten ze over. Ze zijn iets van plan. Ze zijn iets van plan tegen Sokrates. De captain. Bij mijn eerste hit heb ik de captain te pakken. Die hond komt eraan. Een beetje uitkijken voor die soldaten. Ik kan blijkbaar niet verder omhoog klimmen. Waarom weet ik ook niet. Hier ligt een soldaat te slapen. Hier, ik kan vanwege dat gordijn kon ik niet verder omhoog, denk ik. Ze gaan allemaal slapen. Het is natuurlijk nu nacht. Is er een veilige route naar binnen of is de enige... Deze man wordt wakker ineens.
De mensen raken in paniek omdat ik die man gekild heb. Komt hier nog een soldaat aan. Die mij niet gezien heeft. Die mij ook niet gaat zien, maar wel gaat voelen. Huppakee. Kill cultist guard, 2 van de 5. Cultist guard. Als het cultists zijn, is dat wel... biedt dat extra hoop. Ze staan voor de deur. Als ik hun kill, dan ziet die priester dat gebeuren natuurlijk. De enige ingang is via de voordeur. Dat lijkt me ook duidelijk. Die 2 soldaten die hier staan, die bewaken nu de voordeur. Ik kan ze allebei assassinaten. Maar het is riskant. Ze lopen ook niet weg. Wat ik eigenlijk zoek is een andere ingang van dit gebouw. Maar die lijkt er niet te zijn. Er is ook geen achterdeur. De enige ingang is de voordeur. Ja, de enige ingang is de voordeur. En als wij hier iets uitspoken, dan hebben we ook meteen die priest die het ziet. Als we dit een beetje kunnen sneaken. Cultist guard. Oké. Ja, die hond. Ik ben toch een beetje bang voor die hond. Ik weet niet in hoeverre die hond mij ook gaat zien. Die soldaat gaat hier liggen slapen. Die kan ik dan in zijn slaap nog killen. Word ik ook door al deze moorden gezocht? Nee. Nu is deze priester ongezien. Dat is waar. Nu word ik wel gezocht, maar die kan ik afkopen. Die bounty. Alle priesters gepakt. Er is nog 1 cultist guard. Die loopt daar. En er is nog evidence om te stelen. Hier. Kill the priests and steal the evidence. En dat hebben we dan nu gedaan. Deposition opposition. We hebben het bewijs tegen Sokrates vernietigd en gestolen. Dat betekent dat we dan ja, nog even die filosofen moeten overtuigen van Sokrates zijn gelijk. Dat doen we wel even in dezelfde video, deze. Persuasion check. Want als we dat dan ook hebben gedaan, dan stelt dat de situatie van Sokrates wel veilig. Zo denk ik. Persuasion check.
We willen natuurlijk zoveel mogelijk ervoor zorgen dat Sokrates niks overkomt. Die vrouw die doet een dodgebeweging, maar dat doet ze naar mijn paard toe. Waardoor ze bijna werd overlopen. Ik moet hier naar boven klimmen. Athenian Portico. Sanctuary of Delphi. Staat die priester weer, die denkt, oh nee, daar heb je hem weer. Kom nu niet van jou, meneer de priester. Ik kom voor een groep filosofen om ze te overtuigen dat Sokrates geen slechte man is. Hoe ik dat ga doen, dat weet ik nog niet. Maar goed, hier staan ze met z'n allen. Maybe I can convince them to stand up for Sokrates at the trial. Do not students take what they learn from their teachers? What then if the teacher is wrong? Does that not simply perpetuate these wrong teachings amongst future generations? You assume the students aren't wise enough to understand the flaws of the teacher. Think of those who came before us. First Thales, then his student Anaximandros, and then Anaximenes. Without the teachings of those before him, it's safe to say Anaximenes would not have reached the conclusions he did. I don't think that's true at all. Oh, perhaps this new phase can offer a different perspective. A student gets to take all the knowledge of their teacher without needing to come up with answers themselves. If they're smart, they should surpass those they studied under. An astute observation. The time saved by receiving the knowledge allows the student not only to expand on the ideas, but to come up with more of their own. But what if the student expands on ideas without first seeking the truth behind them? Ja, leraren zijn belangrijk, hè? Dat ben ik ook. Dat ben ik ook. If a student asks questions before first learning from their teacher, they've not only failed their teacher, but themselves. Yes, and more would do well to challenge what they hear. Your appearance betrays you, Mystius. Clearly, you've taken on a teacher of your own. Ja, Something like that. Sokrates. He's the reason I'm here. Sokrates needs your help. Sokrates? Ha! If it's another debate you want, it will be hard for us to decide who hates that man more. Why would we help him? It doesn't matter if he's your worst enemy. If they're willing to imprison someone like Sokrates only for his words, what's to say they won't do the same to you? So, you want us to help out of fear of being imprisoned ourselves? I don't care why you help. If I hadn't said his name, would you think it was right Sokrates was locked up? If it's as you say, and it was for his words, then no. Dat jongetje Aren't weet you meer, afraid denk it ik. could happen to you too? Of course. If we can't speak our minds, what else are we to do? If you believe that, then you should help. Fine, fine, you've made your point, and you've made it well. Sokrates deserves our help, but we don't give it lightly. That makes it worth even more. We'll be on our way then. We'll gather some others as well. Make sure our voices are heard. Heel goed. Believe it or not, we're pretty good at causing a scene. If you're like Sokrates, that's not hard to believe. Dat jongetje weet meer. Wow, I've never seen someone convince them so easily before. Aristocles. Is that so? I guess I should feel proud. I'm surprised to see a child here. Is there an age at which it would suddenly be okay to debate with them? What then of the night before I turned that age? Should we be prevented from doing what we wish due to the world's view of us? Een wijze jongen. I regret doubting you at all. Thank you. There are few things greater than gaining the understanding of another. On that, we disagree. Disagreements can lead to even more understanding. You're the first kid I've met who'd rather debate than play. Don't tell the others, but I'm envious that you're a student of Sokrates. I hope one day to be as well. You're on the right path. What's your name? Aristocles. Although I've never liked that name much. It does sound like countless others I've heard around Athens. Why not choose another? I can do that? Huh. My brother always had the Plato. problem saying my name.
Plato is inderdaad een beroemde leerling van Sokrates. I like it. Thank you. Dit is de origin story van Plato de filosoof. Here. I should return to Sokrates before the trial starts. Nou, inderdaad. Sokrates. Die zit daar nog steeds in die cel natuurlijk. Waar is dat? Hier? Ja, talk to Sokrates. Fast travel. Dit doen we gewoon allemaal in dezelfde video, dat komt wel goed. Komt wel goed. Talk to Sokrates. We hebben alles op een rijtje gezet. Mensen geïnfluenced om Sokrates te helpen. Betekent dit dan zijn vrijheid? Dat is de vraag die wij onszelf moeten stellen. Een andere vraag die ik mezelf moet stellen is: moet ik nu weer opnieuw al die guards hier verslaan om bij Sokrates te kunnen komen? Of zijn die guards nog steeds verslagen? Nee, deze guards zijn nog steeds verslagen. Hij zit niet meer in zijn cel, Sokrates. Hij staat daar buiten, gewoon te staan. Is hij vrij? Hij lijkt vrij te zijn. Interessant. Sokrates, you're here. I am. What happened? The trial couldn't have taken place that quickly. Had I been given the chance to defend myself, it would have been quick indeed. But unfortunately for me, I was let free before I could. That's good news. Maar waarom? Apparently, those who had charges to bring against me were found dead. And evidence they claimed to have went missing. It sounds like someone was looking out for you. There were also some people protesting my arrest, I was told. I have to ask, did you have something to do with this? Zeker. Do you really need to ask? No, but you still deserve the chance to answer. Did you have time to find an answer for the Pythia's words? I thought it would have taken much longer than it did, but the moment I stopped thinking about it, it came to me like a flash of Zeus's lightning. So, do you agree with the Pythia or not? The gods cannot lie. Yet, I know that I know nothing. I had to understand what it meant for one who knows Ik weet dat nothing ik niets weet, called is een wise. beroemde quote I realize that van though the Sokrates. Pythia said my name, she did not mean me. Who did she mean then? That is not an answer I'd yet like to voice. It's one that people may not want to hear. And I must think on how I wish to share my new beliefs with Athens. Whatever it is, be careful. I don't want to find you've been arrested again. We should get you home. Ja, we I'm gaan sure naar huis. you'll be more comfortable there. In some ways, that will be true. In others, well, Xanthippe will decide that. Being free feels good, but I don't believe Xanthippe will be happy with me. She has good reason to be mad this time. Ja, je bent We opgepakt. argue often about how I need to be careful with what I say and where I say it. This will only give her more cause to bring it up. That doesn't sound very fun. Oh, you misunderstand. I love it. You do? People see Xanthippe and believe it is her beauty that drew me to her. But it is her argumentative spirit I lust for. Nobody ever likes that about me. Having my opinions and thoughts challenged helps me to refine them and to grow as a person. And she likes these arguments? I doubt it, but it is in those fiery moments that her spirit is strongest, like an untamed horse. Hij heeft geen haast om thuis te komen, dat is wel duidelijk. Face. I'm afraid your advice is a bit too late. Get somewhere safe, Sokrates. Heer, mensen proberen Sokrates hier gewoon op straat aan te pakken. Dat doen wij niet, hè? Hier. I wonder what that was about. With the things I do, it's sometimes hard to know. Mensen proberen jou aan te pakken. Oh, ik word weer gezocht voor dat ik die soldaten heb omgelegd. Pay bounties. Anything else happens?
Zo, oh, nu heeft hij in één keer wel haast. Net niet, maar als hij wordt aangevallen, dan gaat hij in één keer rennen. Ja, leuk. Oh, hier staat een paard. Zou hij dat paard pakken? Er staan heel veel paarden. Apollonia the Clayfingered. Goeie naam. Ah, hier staat zijn vrouw te wachten. You came back. Finally. I'm ready to return to Athens. I've had enough of Sokrates and his talk of the Pythia. You will be happy to hear I have no need for her words any longer. Ah, then something positive came out of this after all. Nou, I just inderdaad. remembered. A student of yours has been taking notes of your teachings. He wanted you to have them. En nu? Hij gooit de notities in het vuur. Nobody asked him to write down my words. Even so, why not keep it? Share it with others. Because of a story I was told as a boy. All right, let's hear it. The king of Egypt, Thamos, was visited by the god Thefte. Thefte? Offered the invention of writing to the king and told him it was an elixir of memory and wisdom. But Thamos disagreed. He believed the people would no longer use their memories, for they would simply read instead. These written words would not offer true wisdom, but only the appearance of such. You don't want your words written down so others can't use them to pretend to be smart. Much like creatures in a painting, the words sit there unmoving. If you ask them a question, they will preserve a solemn silence. And no matter how many times you ask, they will only ever say the same thing. They cannot defend their message. That's the part you like. The defense of your words. All who speak should defend their words if questioned about them. That is why I choose to speak and not write. That is why any words of mine that last beyond my final breath will be those that people choose to remember. Those words will be true wisdom and not an illusion. Wat een wijze woorden. What's your plan now? After I return to Athens, there's much I need to consider. You'll be careful, right? If I have to choose between saying nothing and staying safe, or speaking up and risking my life, the choice is easy. I should get going. I'm glad you're free. As am I, although, if you allow me, there is something. Natuurlijk, er is nog iets. We like to believe that action means progress, but it's control that's so truly desired. The more we do, the more control it seems we have, but the less we allow for others. If we grip too tightly, we'll find we've crushed what it is we're holding on to. Meaning... Meaning we must sometimes let life unfold without trying to influence the outcome. I'll keep that in mind. Bedankt voor deze wijze les. In your letter, you said you had something to ask me. What was it? You know, I've completely forgotten now. Helemaal niet. Alexios. Stay out of trouble, Sokrates. Hij heeft ons nog iets te vertellen, maar hij zegt dat hij het vergeten is. Maar goed, dat maakt niet uit. Wij hebben Sokrates geholpen, bevrijd. En ja, daarmee beëindigen we ook weer deze questline. We zijn net nog een mercenary tegengekomen die hier gewoon liep. Ik zit inmiddels hier, Alexios de Eagle Bearer. Ik kan hem niet eens zien die ik net tegenkwam. Inventory, een nieuwe helm kregen we. Hunter's Hood, warrior damage, ja, klinkt goed. Beter dan wat ik heb. Dus de andere maar weer verkopen. Op de map. De volgende quest waar wij naartoe zullen gaan. Even kijken, even kijken. Hier is geen quest, hier is geen quest. Even kijken op de questlist zelf, dat is misschien nog wel makkelijker. The Gates of Atlantis. Shadow Heritage, die hadden we inderdaad.
Art leading life. Find the symbols on the statues. Nou, dat lijkt me een goeie om hierna te gaan doen. Denk je niet? 3 plaatsen die we moeten gaan vinden. Pepka, Demokritos. De Goddess of the Hunt, die kan ik ook alle 3 nog doen. Dan heb ik alle hunt dingen klaar. Dat kunnen we ook nog doen. Ja, dat kunnen we ook nog doen, ja. Zullen we dat dan eerst doen? Even die laatste beesten nog hunten. De Arithmetic Board. 3 beesten te hunten. Ja, ik stel voor dat we dat dan gaan doen. Eerst de laatste 3 beesten opjagen. Om dan daar vandaan door te kunnen naar de volgende sidequests. Even het lijstje afwerken van alle sidequests. Om te kijken waar we uitkomen. Dan zien we jullie graag weer in de volgende video. Waarin wij op jacht gaan. Graag tot dan!